Maar er dit hier al als net liep zocht worden. Op het provinciehuis is er de hele dag praat door deputaire steden over een ontheffing, ja of nee. En uw verslagjouwer Gerrit de Boer zit bij het provinciehuis. Gerrit, ze binden net uit, wat is het probleem? Ja, wisten we dat maar. Ze hadden er ook over discussiëren, ook over debatteerd, maar er is geen besluitname. En ik wil nog niet geen meedelingsdienen. Dus nee, ze binden net uit en voorlopig weten we net hoe het verder ging zal. Ja, verleden jaar mocht het hele IC'tje net teruggaan. De Raad van State bepaalde dat er eerst onderzoek dienen worden moest naar de stand van de liep. Nou, we weten, het gaat nog heel net goed met de liep. Speelt dat nou weer mee? Nou ja, dat is bijvoorbeeld een mogelijkheid. Het kan ook wijzen dat er nieuwe informatie is. Het kan wijzen dat ze praten over een compromis, over een uitwaai. Werd misschien meer partijen maar leven kennen. En dat we net altijd een gepolariseerde discussie krijgen van voor- en tegenstanders. Wij weten dat net, Krek. Dat moet de komende tijd blijken. Maar al dat soort factoren kunnen een rol spelen. Nu speelt die discussie vanzelfs al een heel skoft. En de oude weekend praten we er heel iets over. De ijsziekers zijn vanzelfs wel benijd hoe het komt. Wanneer weten we nog meer? Ja, nou dat is het enige wat uiteindelijk toch aan ons meedeeld is. Eerst wonen ze dat net zeggen, maar later we er zijn. Over 1 of 2 weken hopen we wel een besluit te nemen. Dus nou ja, dan meer. Tegen aan Gerrit de Boer bij het provinciehuis. De strijd om een liepaai te vinden en mee te nemen wordt meer en meer in rechtszalen en in bestuurskamers viert. Voor de deputaire steden van de maand te zet gaan over de kwestie kwam het boem van Frieske Vogelwachten al del. Ze had duizenden handtekens samelen voor het behoud van het ijsziekje. En je gaat het om. Dit is hem. Het is net alleen nog fijn, maar ik meenemen van liepaaien in het vrije veld. De petitie wordt van de morgen net in het veld, maar in het provinciehuis ombeen. De petitie, maar meer dan 3000 handtekeningen van stiepers die in 4 dagen tijd de BS verdienen. En ik heb nog een verrassing van je meegenomen. En die verrassing is dit beeld van oud-deputaire Andriessen, die het vol strijd voor het behoud van het ijsziekje. Het besluit van de judaistere deputairen zocht het BFW net maar een soort betrouwen in de midden. En de uitspraken die die binnen maakt je natuurlijk best een beetje ongerust. Aan de andere kant heb ik bij het aanbieden van de petitie gezegd, we staan het net voor de rechter, we staan voor het Friese bestuur. En we vragen de bestuurswil, de bestuursmoed, de bestuurskracht om een hammerslag erop te gaan. En die hammerslag besluit wat u betreft dat er een ontheffing komt van de ijsziekjes, zodat wij straks in maart gewoon weer beginnen kunnen en gewoon terug kunnen met de bescherming van de gruidvogels. En daarom de 3200 handtekens. Die handtekeningen stellen natuurlijk weer wie mooi. En we weten natuurlijk dat de BVW bij ons die ontheffing vreeg en dat er meer dan 4000 leden van de BVW binnen die ter recht staan. Aan de andere kant zijn er 660.000 Friesen die er ik wel een mening over hebben als je de kranten goed lezen. Mooi. Dus ja, het is kijkers met het voetbal 16 miljoen bondscoaches. Zo ben ik 660.000 Friesen die doel hebben over ijszieken en een mening. Als de provincie uiteindelijk toch geen ontheffing jouwt, wil het BVW naar de rechter stappen.